Er binnen duizenden vrijwilligers actief in Friesland. In de natuur, de zorg of de sport. Ze doen het voor haarzelfs, maar meer nog voor een oor. Ik kam mijn haar met die kam. Ik knip mijn nagels met een nagelschaar. Ja, mijn naam is Dineke Meijering en ik jou als vrijwilliger les in AZC's. Ik doe deodorant onder mijn oksels. Nou, een heel soort alleenstaande mannen, vooral uit Eritrea en mensen uit Syrië. Steeds meer en meer mensen uit Syrië. Wil jij ook nog eens lezen? Ja? Een beetje goede sfeer is denk ik het belangrijkste. Al die mensen hier, die komen je net om een nacht. Ze hebben al hier een verhaal. Ze moeten zich op een gemak voelen en dat slaagt het meestal wel. Want ze hebben ellende genoeg. Dus ik zeg ze ook altijd, kom naar de les. Meestal is het gezellig, je praat er wat en je leert ook nog wat. 10 vingers. Ik weet hoe het voelt als je ergens komt en je praat de taal net. Want wij kwamen 14 hier verliezen in Friesland. Het begrippen is net zo dreig, maar de uitspraak dat vind ik een probleem. En oren. Ik weet dus hoe het voelt dat als je de taal net begrippen. Dit is mijn drijfveer. Ik knip mijn nagels met een nagelschaar. Ja, ik kan misschien wat leren. En al die verschillende culturen, achtergrond, dat boeit mij. Het past mij goed. Ik denk dat dat het is. Zoek van meer informatie over Varenoor op uw Facebook-site.